Randstede is een leuke school omdat de docenten aardig zijn en omdat de docenten je altijd willen helpen. Binnen mijn opleiding vind ik stage vooral het leukst. Je hebt 2 keer in een half jaar in onze opleiding heb je stage. Nou, en daar heb je naar mijn idee gewoon heel veel aan.